Baileys-achtig, ja, uit die tijd inderdaad, ja. Uit die tijd in Struisterveen. Jullie ervoor, het klinkt goed op de 105.8. Nou, goed zo. Houden zo, zou ik zeggen. Het is 2:09 en we gaan even naar Hendrikje, want die staat in Kolm. Het is daar volgens mij nog steeds rustig, maar ze staat wel bij een paar jongens. Dus ik ben benieuwd wat we in de eten krijgen. Hendrikje. Nou, ik sta niet zomaar bij een jongen. Ik sta bij Andy van der Meijden zelf. En hij zit hier in de Eldorado in Kolm. Ja, aangekomen in Friesland. Wat een mensen, allemaal op de been voor jou. Ja, dat is ongelooflijk, hè? Het is echt niet, het is onbegrijpelijk eigenlijk. En, sorry, ik ben een beetje ziek, maar nou, ik vind het geweldig. En ik heb diep respect voor die mensen die gekomen zijn. Had je voor vandaag wel eens van Kolm gehoord? Nee, nog nooit. Het is nieuw voor mij. Nou. Lijkt wel of ik op vakantie ben. Nou, het is een paar weken geleden dat je je boek Geen Genade hebt uitgegeven. En ja, er zijn heel veel reacties, positieve, negatieve. Wat vind je ervan, van al die reacties? Ja, ik had dat nooit verwacht. Dat het Thijs en ik dan, diegene die het geschreven heeft, die waren iets van, nou, als wij 10.000 boekjes verkopen, dan zijn we al blij. Maar ja, dat was al in 1 dag eruit. En ja, het wordt steeds gekker. En ja, de reacties, ja, het zijn mooi natuurlijk. En je hebt natuurlijk ook mensen die een beetje tegen je zijn. Maar dat hoort er ook bij, denk ik. Dus ja, ik kan er niks aan doen, denk ik. Ja, je bent heel diep gegaan. Je hebt echt mensen een hele intieme kijk in je leven gegund. En jezelf daar ook niet er mooier uitgepraat dan het was. Krijg je daar respect voor? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat mensen gewoon een eerlijk verhaal, ja, dat ze dat gewoon mooi vinden. En niet een verhaal zomaar op laten schrijven wat niet klopt. En dit is gewoon de waarheid. En daar krijg je respect voor, denk ik. Wat vind je er zelf nou van? Dat al die jonge voetballers, en het zijn vaak hele jonge jongens, met van die hele grote bedragen ineens te maken krijgen. En daar gewoon niet mee om kunnen gaan. Is dat soms niet een beetje te gek voor woorden? Ja, zeker. Maar dat is de voetbalwereld. Het wordt steeds gekker en gekker. En ja, het geld, er gaat veel geld in om. En ja, jongens hebben daar goede begeleiding voor nodig. En ja, die moeten gesteund worden. Dus ook door de club en door de ouders en de zaakwaarnemers. Dus ik hoop dat het goed komt met die jongens. Ja, ik zou zeggen, ligt daar niet een taak voor jou? Ja, zeker. Ja, dus ik ben al bezig ook met mijn trainerscursus. En ik heb inmiddels mijn TC3 gehaald. En ik ga nog door in januari. En dan ja, hoop ik wel om jonge jongens ja, te helpen. En, want ik weet precies hoe of wat natuurlijk. Je droom is toch om ooit nog eens een keer een grote club in Nederland of Europa, de wereld, te gaan trainen? Ja, dan meer als assistent, denk ik. Want dan zit je er net tussen. Dan heb je een goede band met je spelers en met de trainer. En dan is het wat makkelijker werken. Als je hoofdcoach bent, dan is het moeilijk. Dan moet je, ja, zeg maar, een beeld voor je houden. En dan kan je niet echt helemaal open zijn, denk ik. Nou, eerst zometeen de hordes hier eventjes met z'n allen gaan feesten, om het zo maar te zeggen. Want ze zijn er volgens mij helemaal klaar voor, hoor, voor die handtekening. Ik zie jonge jongens met je boek rondlopen, dus ze zijn er klaar voor. Ja, zeker. Hè. Wat ik al zei, het helemaal geweldig. En respect voor de mensen die de moeite hebben genomen om een handtekening van mij te komen. Dus heel apart. Nou, geniet lekker eventjes en heel erg bedankt dat je even bij ons aan de lijn wilde komen. Ja, dat wie Andy van der Meijden, voetballer, ex-voetballer, hopelijk toekomstig trainer. En hij wie bij u zijn in de uitzending. Nou goed, we zijn weer helemaal bijgebeld, Hendrikje. Gaat de reis nog ergens anders naartoe vanmiddag? Ja, ik ga met de oliebollen naar Mekkemastaten. Ach, kijk eens aan. Nou heb ik het al verklapt, verdorie nog aan toe. Wat doe je nou? Ja. Je weet nog niet waar je naartoe gaat, Hendrikje, hè? Ik heb nog geen flauw idee, maar ik heb wel een heerlijk oliebollenpakket in de auto staan voor de mensen hier ergens in Kolmerland. Oké, nou je hoeft niet zo ver te reizen, volgens mij. Nee, absoluut niet. Oké, nou goed, dan hoor ik je nog voor 4 uur of wordt het bij collega... voor 4 uur kom ik er nog in. Voor 4 uur gaan de olieballen eruit, dus hou het in de gaten. Hendrikje Talsma op locatie. Wij gaan verder met de volgende plaat en dat is een nieuwe single van Alicia...